Mijn naam is Kitty Koos. En vandaag wil ik met jullie een spelletje spelen. Ik ga voor jullie een geluid spelen. Dan heb jullie 5 seconden. 1, 2, 3, 4, 5. Om te raden wat er een van die printjes bij die geluid past. Maar luister mooi, want partij van die geluiden is nogal moeilijk. Is jullie gereed? Hier gaat ons! Dus dag mooitjes, dat is een hond. Heb jullie al gehoord van een kanarie? Hier geluid is een haas. Mooi zo, mooitjes, dat is een kat. Dat is een koketeel wat zwerf lijkt. Mooitjes, zit jullie al van een chinchilla gehoord? Ja, dat is een muis. Mens kan een papegaai mooi leren praten. Dit is een marmot. Hoe ouwelijk. Hier de moeilijke een is een marmoset apie. Maatjes, hoeveel het jullie graag? Als jullie de video genieten, like en subscribe alsjeblieft op ons kanaal. Tot volgende keer, maatjes. Bye bye.